Ik ben Jean-Pierre van Limmers, de platenbaas van Limburg. En dit is mijn platenkast van 2021. Grismo. Een piepjonge deugniet uit Zwartberg die zichzelf het lelijkste soort Engels heeft aangeleerd om in te beginnen rappen. Ik zal eens een stukje meezingen van Grismo. Poking ops, poking at hu, mannen get taste, Pikachu. Pikachu, die ken ik. Dat is toch die secretaris-generaal van de Verenigde Naties geweest, niet? Ban Ki-moon. Gezondheid. Die mannen zijn hier in de studio een clip komen opnemen en daarna vond Linda haar keukenmes niet meer. Zat ik naar die videoclip te kijken, zit die met haar keukenmessen zo uit. Ik breng dat terug. Linda moet patat snijden. Grismo's laatste single was een prachtig eerbetoon aan zijn moeder die helaas overleden is. En ik moet zeggen, ik ben niet rap te ontroeren, maar daar ben ik stil van geworden. Het schoonste nummer van 2021. Ik hoop alleen dat iemand ooit zo'n schoon prachtig eerbetoon aan mij maakt. Maar ik betwijfel het, want ik ben nogal een klootzak. My city getting darker every time I come around. I'm not materialistic, but I feel lost and found. I could talk about my past, but it is over now. I'm not the type to pity beef, I'd rather talk it.